in een land hier heel dichtbij dat enorm dapper was. Lola, zo heette zij. Lieve mensen van Omroep Friesland, ik moet eventjes de capo erop zetten. Ja, dat heb je met Willem, hè? Die gaat dan tegen je aan staan te kletsen terwijl je bezig bent. Ga gewoon opnieuw. Soms kan je beter even stoppen dan doorgaan. Er was eens een meisje in een land hier heel dichtbij dat enorm dapper was. Lola, zo heette zij. Ze was nog niet zo groot, ze was eigenlijk best klein. Maar weet je, ook kleine mensen kunnen hele grote helden zijn. Op een dag hoorde zij iets geks, er kwam iets uit een put gelekt. De mensen waren super bang, maar Lola schrok echt nergens van. De grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen ging er gauw vandoor, maar Lola was er dus veel te stoer voor. Lola lost het op. De slechterik die dit had gedaan was nog lang niet jarig en Vladi was zijn naam. Lola ging er gauw op af met haar nieuwe leeuwenvriend. Niet zo boos doen, Vladi, waar hebben we dit aan verdiend? Maar Vladi was niet boos, hij had veel verdriet. Hij wilde mooie kleren aan, maar dat mocht er vroeger niet. Een dikke knuffel en een kus helpen beter dan een schop. Vladi droogt zijn tranen en de grijze massa houdt op. Grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen ging er gauw vandoor, maar Lola was er dus veel te stoer voor. Lola lost het op. De grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen was dus veel te bang, maar Lola niet. Lola, Lola, hey Lola, hey Lola, hey Lola, hey Lola. Lola lost het op. Dankjewel.